Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Dan gaan we naar Karin Bosman. Die heeft vorige week een rapport gepresenteerd aan de Sociaal-Economische Raad van Curaçao. Het onderzoek biedt inzichten over uitdagingen op de werkvloer. Maar een van de belangrijkste punten is dat 80% van de mensen die mee heeft gedaan aan het onderzoek liet weten te maken te hebben gehad met ongewenst gedrag op de werkvloer. En we vroegen aan Karin Bosman, wat laat dit rapport nu precies zien? Het rapport laat zien dat 80% van de respondenten zich niet veilig voelt in de werkomgeving in Curaçao. Dus dat ze echt te maken hebben met ervaringen met ongewenst en grensoverschrijdend gedrag. Maar dat is toch heel veel, 80%? Dat de 80% is heel erg hoog. Maar ik ben niet helemaal verbaasd, omdat het wel een probleem is wat we in heel veel landen terugzien. En dat heeft te maken met dat wij onze oplossingen vaak zoeken in reactief handelen in plaats van zaken proberen te voorkomen. Hoe bedoel je dat? Nou, reactief aan de slag gaan op dit thema betekent dat je oplossingen zoekt op het moment dat er al sprake is van grensoverschrijdend gedrag. Ja, en dan wil je dat omdraaien. Precies, dat moet je omdraaien om mensen aan te moedigen om zich veilig te voelen en zich gehoord en gezien te voelen. En dat rapport laat zien dat het voor heel veel mensen moeilijk is, vooral ook omdat het een kleine gemeenschap is, om intern te praten over wat ze meemaken. Dus ze zoeken veel liever de gesprekspartner buiten de organisatie, dus onafhankelijkheid. Meldpunten die losstaan van het bedrijf. Ja, dus ik zei het net al, sinds 2016 doe je dit onderzoek. In het begin was er veel aandacht voor seksueel harassment op de werkvloer. Dat is minder geworden? Nou, het is minder naar voren gekomen in het onderzoek. Het is ook afgenomen, wat op zich natuurlijk een positief resultaat is. En we vinden het belangrijk om ook de dingen te benoemen die positief zijn. Echter, 14% is nog heel erg hoog. Ja. En het gaat er zeker niet om dat dit weg is. Het is zeker een probleem wat veel aandacht vraagt in de werkomgeving, waar werkgevers ook echt aandacht aan moeten besteden in samenwerking met de overheid, met vakbonden en met iedereen die betrokken is, die zich zou kunnen inzetten voor dat proactieve preventiebeleid. Het is niet de eerste keer dat we elkaar spreken hierover. Het is ook niet de eerste keer dat je aanraadt aan de overheid, aan de bonden, aan het bedrijfsleven om er wat mee te doen. Nu is het rapport weer overhandigd aan de SER, de Sociaal-Economische Raad. Ja. Hoe zie jij het nu voor je? Wat er gaat gebeuren? Heb je daar vertrouwen in dat het gaat veranderen? Ja, ik heb er vertrouwen in, anders zou ik geen onderzoek doen. Onderzoek is nodig om het elke keer op de agenda te krijgen. Niet alleen bij de organisatie zelf, maar ook bij de overheid. En de Sociaal-Economische Raad is een belangrijke partner voor ons om het onder de aandacht te blijven brengen. En medewerkers voelen zich gesteund op het moment dat er onderzoek gedaan wordt. Omdat onafhankelijk onderzoek helpt elke stem gezien en gehoord te laten worden.